Jouw Hackshield-avontuur begint op de computer met de Hackshield Levels. Je lost puzzels op, beantwoordt vragen en scoort shields die je helpen om te klimmen in de erelijst. Hackshield maakt van jou een cyberagent die de antwoorden weet op al deze vragen. Ga samen met andere cyberagents uit heel Nederland de strijd aan tegen cybercriminaliteit. Los puzzels op, maak je eigen levels en beleef samen met je familie en vrienden avonturen. Als cyberagent ben jij veilig en kundig op de computer. Maar nu blijkt dat van de 17 Limburgse gemeenten, dus heel Limburg, die hebben deelgenomen aan Hackshield, scoort Leudal, dus je snapt, ik ben heel trots, het beste. En van die... En van die beste, want Leudal in zijn algeheelheid, alle kinderen die hebben meegedaan, scoorden de beste. En jullie het allerbeste. En daarvoor wil ik een heel groot applaus. En daarom worden jullie ook zo meteen gehuldigd. Proficiat! We hebben net de prijsuitreiking gezien. Waarom is dit zo belangrijk? Je ziet dat de criminaliteit ten aanzien van diefstallen en zo afneemt. Maar je ziet dat op internet heel veel gebeurt wat niet fijn is voor mensen. En deze kinderen snappen veel meer dan jij en ik. Ja. En laten ze nou ons allemaal op gaan leiden. Hoe is het nou dat je gewonnen hebt? Ja, goed. Ja. Wat heb je daarvoor moeten doen? Je hebt heel erg veel punten, hè? Ja, het spel spelen. Vaak genoeg spelen. En dan uiteindelijk heb je zoveel punten. Ja, je bent zeker een gamer, of niet? Ja, redelijk wel, ja. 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 Maar je bent ook slim op internet, hè? Ja, een beetje. Niet al, maar ik vond het spel gewoon leuk en toen speelde ik het vaker. Ja, en toen zag ik dat ik eerste stond en dan volhouden. De jeugd leert zorgvuldig omgaan met de computer, hè? Ja, doet u dat ook al? Ja, weinig. Te weinig eigenlijk. Ja, dus u heeft ook wat geleerd vandaag. Ja. En we hebben nog van die, hè? Daar kunnen we nog altijd iets aan vragen. Die zijn nog slimmer, hè? Ja, daarvoor. Dat kunnen we echt niet. Dus, maar als er iets is, dan kunnen die... Dat ons helpen. Ja, dat hebben we wel nodig. Als je ziet hoe die ermee omgaan. Nee, maar als je ziet hoe die er maar omgaan. Ja. Al zijn ze maar jaren 5, 6 ooit. Hè? Ja. Oh, dan denk ik. Ja, dat kunnen wij niet. Hè. En zo kunnen we allemaal iets leren van Hackshield.